vader van de boer kwam. Toen dat we af en toe gebeurd over de vloer aan. De meisjes zeiden nog goeiedag, ze passeerden en ze gaven je een hand door je het wasje arriveerde. Weet je nog toen dat tv's nog eens zwart-wit worden en dat we zeuren lange pixels kosten blind storen. Toen dan de wegen nog niet overal verlicht worden en ze nog van Greenpeace aan us kwamen lidkoren. Weet je nog toen dat we buiten op de straten spelen, toen dat verliefde meisjes brieven aan elkaar schreven. Toen als ze nog kalenders mee bij de brandweer en ze af en toe een space shuttle durven lanceren. Weet je nog toen dan de boeren nog respect kregen en toen dan de vrouwen op een reclamebord nog hecht leen. Toen dan koppels nog voor het leven bij elkaar bleven en de kracht toen van een voorgeven. Dit is voorbij, nu rest er enkel nostalgie. Gebrekkige fragmenten uit de ver vervlogen tijd. De pijn, maar nergens nog een restje empathie. Dus geen, maar verre van een echte maatschappij. Dit is voorbij, nu rest er enkel nostalgie. Gebrekkige fragmenten uit de ver vervlogen tijd. De pijn, maar nergens nog een restje empathie. Dus geen, maar verre van een echte maatschappij. Weet je nog dat je moeder s'avonds op straat stond, dan de meeste meisjes zonder GPS de banen vond. Toen dat de bos nog meer was dan wat vertakking, dat we nog de artiespunten spoorden van op de verpakking. Weet je nog dat je foto's kostte in je hand neem? Toen dan kleine meisjes nog geen make-up aan deen. Toen dat je de meisjes niet als allemaal kosten terugbellen en ze zonder rekenmachine nog kosten uptown. Weet je nog dat kinders knikkeren op de speelkoer? Toen dat Monsanto nog niet prutste met de veevoer. Toen dat de zeden werd geleverd door de streekboer en de levenshonger werd bevredigd met wat leesvoer. Weet je nog dat je meisje zocht een telefoonboek en dat er kwaliteit was op de openbare omroep. Er zaten classics, zeg je maar, blote banen in de dit dat we geld wegstaan in spoorvarkens. Weet je nog dat kinderen speelden met Ataris, dat 16 tindermeisjes een connectie aan met Barbies. Toen dat er nergens nog geen internet was te bekend, de meisjes op casino moesten als ze wouden ben. Weet je nog dat we als maatschappij ging uitblinken, toen dat de bakkers nog het brood kwam dan us brengt. De millennium doelstelling, we gingen vooruit springen, maar moet vaststellen dat we gebust zijn. Dit is voorbij, nu rest er enkel nostalgie. Gebrekkige fragmenten uit de ver vervlogen tijd. De pijn, maar nergens nog een restje empathie. Dus geen, maar verre van een echte maatschappij. Dit is voorbij, nu rest er enkel nostalgie. Gebrekkige fragmenten uit de ver vervlogen tijd. De pijn, maar nergens nog een restje empathie. Dus geen, maar verre van een echte maatschappij.